komen alleen maar heren. We dachten geen dames. Nee. Nee, het moet echt voor de man wezen. En dat was het net. Nee, wilde ik net. Nee. Heren ben wat makkelijker. Vooral die zeuren te vallen. Man ben gewoon heel, het is zo gauw ik wel goed. Hè, dus ja, ik vind het heerlijk om die man te vertroetelen. Vind ik leuk werk. Ja. Hoe viel het? Ja, fantastisch. Ja, lekker. Nou, dat lijkt dan heel anders, hè? Dat zou ik zeggen van, laten we dit steden of maar alles eraan? Ja, alles maar eraan. Ja? Alles eraan? Ja. Oké, nou dan doe je dat. Op een dag zit ik dus naar Heer te gaan en daar weer in één keer weer kappernip daarvoor. En toen dacht ik, oh, dat wil ik echt. Mannen knippen en scheren zat vroeger weer. Ik ben helemaal verliefd op die salon. Kappernip uit Appelske, ja. Kappernip uit Appelskeer, ja. Ik ben 88. En ik knip van mijn 15 jaar. Dan reken je maar uit hoeveel het is. Onvoorstelbaar. Ja. Onvoorstelbaar, ja. Meneer Nip is eigenlijk maar volgens de familie een wieke ziek. En dus hij is eigenlijk in zijn harnas wel verstaan, want hij had tot het laatste eind het haar werken. En hij wil op leeftijd, hè? Hij wil 88 hier, ja, heel bijzonder. Ja. En toen kwam ze er binnen en toen dacht ze, dit is het? Oh, dit is het. Ja, dit is het. Ja, dat dacht ik meteen. Ja. Oh, het tuin van die dochter zei ik nog van, nou, wat moet je met oude spul stelt neer me voor? Ja, maar ik zei, ik vind het prachtig. En zij is het kaam. Ja, en ik ben er nog steeds helemaal wij van. En we hadden helemaal je deelzet zaten bij die kappernip. Uiteindelijk is het een kopie. Van, Want de hele brod heeft ster vertellen en je bent het daar bracht. Alles. Ja, we hebben alles mijn tot aan mij een stuk van de vlier. We hebben meneer Nip alles door hen roem is. Ja. Ja, dat hebben we vereeuwigd daar in het schilderij. Ja, dat voel ik echt toepasselijk. Ja, echt aansmeten. En ik vind het heel mooi dat we het daar in hebben. Ja. Ja. Ja, het is gewoon een heel mooi sfeer. Ja, ik hou ervan. Ik ben waarschijnlijk in de verkeerde tijd geboren. Denk ik. Ja, zij is het wel. Is de dochter van Nipje nou al Ja, weg? ja, zeker. Die is hier weg, want die had verleden hier. Toen wij het kleer hingen, zijn we van, nou, dan willen we graag de familie het iepend. En toen had ze het hier iepen en ja, toen kwamen de voetsporen van Heid weer om. Dus ja, dat was wel heel emotioneel natuurlijk van ze. Hè, dat, ja. Weer heel mooi. Nou, heeft hem zelf nooit meer ontmoeten, hè, Nip? Nee, nee, vind ik heel jammer. Ik heb ook graag nog een verhaal van Mjerwald. Hoe de salon, hoe dat vroeger wie. Vroeger dan kwam de scheren om 2 uur. Dan zitten hier om 2 uur en om 6 uur dan zijn ze naar de huis te breden. Zitten mooi met elkaar te praten. Alle tijd. Maar nu is de kleren wegwezen. Ik denk dat hij het wel heel bijzonder vinden zo. Ja, als het nog Schenko, dan denk ik wel. Hij er net verwachten, denk ik. Nee, nee. Ja? Nou, alsjeblieft. Het moet vooral gezellig zijn, ontspannen en leuk. Net dat ze, nadat ze gehaast hut hier knipt worden. Dat is echt net de bedoeling. Dat we nemen echt tijd van een man. Weer een hele televisieploeg. Ah, goeie. Daar goeie. Je hebt toch maar hier uit de kar hoor. Ja, lekker. Mooi waar toch? En we hadden wie mij. Nou, hoe lang wordt de tocht? Oh, net zo lang, want het sluist er dus vlakbij, hè. En vanmiddag gaan wij naar de wiel. Nou ja, dan ben we vanmiddag even bezig. En waar zit je voorin? Fenna.
En dat is een beetje bleu. Maar doe je hem dit wel vaker? Nee, het is de tweede keer. Ik had hem vorige keer pas gekocht. Dus ja. En is het een beetje te dwammen, de wien? Ja, het valt me heel... Want het krijgt toen we weer omgang, toen het eerste stukje wat we Cherwin aan in, dat vond me eigenlijk wel mij. Ja. En hoe ben je op het idee gekomen om zo'n kano om te schaffen? Oh, weer eens een keer met personeelsdij toen in de kano en vlak boven Amsterdam. En dat vond ik eigenlijk wel heel leuk. En het is lekker rustig, je prutten van de natuur en je bent wat in beweging. Lichamelijke beweging, dat vind ik wel belangrijk. En kun je er wat fatsoenlijk in en uitkomen? Want op YouTube staan al van die filmpjes van mensen die te plomp in gaan. Ja, maar er staan heel prutte filmpjes op YouTube. En die ben om te leiden en daarom zie je ze daar, toch? Nee, dat is het best. Oh, jij staan er net tussen. Dat hoop ik net zat via te krijgen. Nee, nee, kom liever roos op YouTube. Nou, succes en geniet ervan. Ja, dat zit we zeker wel. Prachtig hier, toch?